Hans en Danny. Hans, jij bent een van de eerste initiatiefnemers van dit project. Danny, jij bent voorzitter van Muddy Tracks, de vereniging die meehelpt om dit te organiseren. Hoe gaat het vergeleken met vorig jaar, Hans? Ja, heel goed. We zijn dus in samenwerking met hun gegaan. Vorig jaar hadden Eddie en ik in principe alles met z'n tweeën gedaan, met natuurlijk heel veel vrijwilligers, maar het vorige werk hadden we met z'n tweeën gedaan. Nu hebben we een traject ingestart met Muddy Tracks en vier, vijf vergaderingen bij elkaar geweest. En van daaruit onze projecten, de piketpaaltjes uitgetikt. Dus, en de verloop nou wens, dus we zijn echt heel trots op alles. Danny, Muddy Tracks, motorbikevereniging Helmond. Wat is jullie trigger om aan dit project mee te helpen? Nou, de allereerste trigger is uiteraard geld inzamelen voor Duchenne. Dat is het allerbelangrijkste. Uiteraard, we zijn gevraagd door deze jongens om te helpen, omdat we vorig jaar meegefietst hebben, waren wij zo enthousiast. Hij zegt van joh, wij willen blijven organiseren met het veel werk. Zouden jullie willen helpen? En ja, wij zeggen ja, uiteraard gaan we doen. Duchenne Heroes, in september gaat de tocht weer plaatsvinden. Wie van jullie rijdt er mee? Ja, ik. Hans, jij rijdt voor de tweede keer mee. Voor de derde keer. Voor de derde keer. Jij weet inmiddels wat er gaat gebeuren. Ja. Jij weet ook dat je af gaat zien. Maar jullie afzien ten opzichte van de mensen die Duchenne Heroes, de spierziekte hebben, stelt niks voor. Nee, inderdaad. Zijn jullie als club dan niet met nog meer leden actief in de uiteindelijke tocht in september? Dit jaar niet, maar we hebben het wel al over gehad dat we zeker willen gaan kijken of dat we volgend jaar of daarna mee kunnen gaan rijden. Want het is een prachtige uitdaging en voor een goed doel. Oké, hoeveel aanmeldingen hebben jullie ten opzichte van vorig jaar? Vorig jaar heb ik zelf meegeholpen, was het best een redelijk mooi succes. Is het een stuk verbeterd? De aanmeldingen liggen, voorinschrijvingen liggen in principe gelijk aan vorig jaar. Misschien 10 mensen meer. Maar de opkomst, ja, daar moeten we dadelijk afwachten. Maar her en der uit het land hebben we heel goede signalen gekregen om deel te gaan nemen. Dus we verwachten toch wel ons record te verbreken van vorig jaar. Jongens, in ieder geval heel veel succes vandaag. Ik heb zelf vrijdag al een beetje rondgereden. Ik heb gezien dat jullie erg actief zijn geweest. En jullie schotelen in ieder geval de mensen voor waar ze voor komen. Een heel leuk mountainbike. Nou ja, perfect, dankjewel.